Wel, er is een simulatie geweest van het stemmen vorige week. Dat heeft toch een aantal zaken naar voren gebracht die aangepakt moeten worden. Er zal op 23 november weer een simulatie zijn voor ministers, DNA-leden, staatsraad en nog een paar anderen. Om ook het proces waar te nemen. En op basis van die bevindingen zullen dan besluiten worden genomen over de grootte van het stembiljet. Of hoe het precies eruit zal moeten zien. Wat betreft die 800 miljoen, ik weet niet of dat nog het bedrag is. Maar wij gaan ervan uit dat we de verkiezingen moeten organiseren. We weten ook wel dat alles duurder is geworden. Dus we moeten kijken, een realistische budget hebben. Zodat we niet, wanneer we 25 mei naderen, zien dat er een gat in de begroting is die we niet kunnen vullen. Dus liever dat je overbudgetteert dan onder. Maar ja, er zijn processen op de diverse ministeries wat betreft besteding van budgetten enzovoort. Dus dat zullen we toch wel in de gaten blijven houden. Het werk richting de verkiezingen gaat normaal door. Op BISA heb je een ervaren top, de directeur Eskat, de heer Rihanto van het secretariaat voor de verkiezingen. Dat zijn mensen die al tenminste één verkiezing hebben gedraaid. Dus ze weten hoe verkiezingen georganiseerd moeten worden. Dus dat proces gaat normaal door. We hadden afgelopen vrijdag een gesprek met Financiën om te praten over de financiering van de verkiezingen. Dat gesprek is ook heel goed verlopen. Dus ik denk dat er geen obstakels zijn om ervoor te zorgen dat de verkiezingen op 25 mei 25 normaal doorgaan. De president benoemt en hij ontslaat. Zoals eerder gezegd, de kwestie van invulling van de minister van Buitenlandse Zaken wordt besproken door de coalitiepost. U weet dat het geclaimd wordt door twee van de partners in de coalitie. Dus uiteindelijk zal toch wel een besluit moeten worden genomen over wie die post gaat moeten invullen. Wel, als de president je iets vraagt, moet je het zeker in overweging nemen. Ik stond op het punt te vertrekken uit Suriname toen hij me vroeg om minister van Arbeid te worden. Ik heb het overwogen. Dus net zo zal ik ook wel overwegen als ik gevraagd word.